Goeienaand kijkers en luisteraars. Ons gesels vanavond met Pieter Karelse oor zijn besering wat hij laatst jaar opgedoen het tijdens die laatste wedstrijd van 2025. Ja, Pieter, vat ons een beetje deur die laatste wedstrijd van 2025 en vertel ons een beetje meer van hoe het die besering plaatsgevind. Goeienaand kijkers, goeienaand Mr. Newman. Danny, om precies te wees, ik kan het niet onthouden. Al wat ik weet was een scrum geweest. Op die half, dus. Ons die scrum gewin, hij was een strafschop voor ons, dus het volgende doorgaan. Ik heb die bal opgeteld, ik heb blindside gegaan. Bij de weerbreak, dus 2 of 3 maanden achter. Had mij die kant uitgetekeld. Oké, ik ben er getekeld en probeer op in mijn neergooi, want ik trap ik vast, dus kijk mijn enkel moest ik proberen. En Pieter, wat het hier jou kop gegaan toen je uitvind dat het een ernstige besering is? Danny op die veld, hij moet nog uit ernstig. Maar ze van de hospitaal, ik kom maar bij de hospitaal, ik zie het jou. Ik vind dat je dan die alle financiële, wat je noemt, financiële support gaan dus. Zo, hij denkt dat ik kop gegaan. Dan Pieter, hoe verloop je herstel thans? Is jy tevreden met hoe je dusver herstel het? Ja, baie tevreden. Ik was zo'n 60% deel. Zit ik naar de tweede ronde. Ja, in het begin was het zeer, het was moeilijk geweest. Ik heb bedankt dat ik kom. Ik heb movement gehad in het voetbal. In trap geweest, zeer geweest. In het begin maak ik niet meer. En dan horen ze ons het baie geoefend, baie achterdoen op mijn voeten verrezen. Maar niet zo kwaai, maar ik denk ik kom toen ronde. Dan vertel my, gedurende jou beseringsproces, hoe was die bestuursupport geweest? Gedurende die proces, was daar bijstand? Het jou aangemoedigd tijdens jouw beseringsproces? Nee, ik kan dit was stiekem. Ik ben baie support. Als ik naar het hospitaal toe ga, ik moet gevraagd, ik moet hier, even met z'n huis, en was bij huis geweest. Ik kom uit de spraak hier, ik kom iets hier. Zo in de supporters, baie groot geweest. Supporters in Afghanistan, vrouw gaan het, als je enkele weg, hoe gaan die tegen, dat was baie goed geweest. Dus die vliegen mensen met aanstelling. Dan dit is tot de band kan die toeschouwers terugverwachten van die groen tegen. Danny, zoals ik gezegd heb, in de tweede ronde. Dus, als je herstel baie goed is, zover is je herstelproces baie goed. Ik denk in de tweede ronde kan je niet verwachten. Ik ben bij dank aan de tijd van weer besturen, toeschouwers, hoe dat deze precies herstel in de wachtkeer in meer onze toeschouwers achter weer